Burgemeester Vet Kronen van Ljouwen tropt op aan een demonstratie op het Ceylon van de Joen. Het moet een demonstratie worden voor solidariteit met de inwoners van Parijs en voor de vrijheid van meningsuitering. De demonstratie is om 6 uur. Op verschillende redacties, liekers bij Omroep Friesland, wie om 11 uur een minuut stilte. Zo'n 1000 bjem werden deze week gekapt bij Jesterwoude. Het gaat om het gebied tussen Jesterwoude Noord en Jesterwoude Zuid. De kap is neder voor onlist van de Nijen en 381, de dik van Drachten naar de Drentse grens. De dik wordt breder, zodat er in de toekomst 100 km in de uur rijden worden kan. In het Antonius ziekenhuis in Snits is vanmorgen voor de 1000ste keer de stadium de hyperbare kamer op druk gebracht. In die kamer worden patiënten behandeld die het begelijks iepen wonden hebben, die het net meer tegen of mensen die een chemokuur gaan hebben en nou herstellen moeten. Joen en vannacht meer is droeg, het wordt een graad 5 en letter helpt de zuidwestenwind aan, ontstwarm heftig. Morgen bewolking, er valt rein, maar er ben ik droege periodes. Het wordt 10 graden en er zit een krachtige onthudde zuidwestenwind.